Goedenavond, beste luisteraars. Welkom bij de Niet Zo Serieus Sprookjes met Geron de Wulf. Live vanuit Comedy Café De Joker in Antwerpen. Als je jong bent, worden er vaak sprookjes verteld. En dat stopt als je groter wordt. Vandaar deze sprookjes voor volwassenen. En ik word vandaag bijgestaan door mijn allerbeste vriend, Thomas Smith. Hallo. Hallo. En de opdracht, Thomas, dat we hebben gekregen is: er was eens een eenhoorn met pleinvrees. Ja, dat klopt. Hier gaan we. Er was eens een eenhoorn met pleinvrees. Maar het begon al eigenlijk dat niemand wist dat het een eenhoorn was. Hij zag eruit als een paard. Zonder horen. Zonder horen. Hij had zijn eenhoorn afgezaagd en weggestoken. Je wilt niet weten waar. Alhoewel, het is voor volwassenen. In zijn nol. Keir. Dat is het eerste dat hij deed elke morgen. Oh, maar dat groeide. Oh, dat weet weinig dat mensen. Dat groeit bij. Dat groeit keisnel. Dat is op niet gelijk een dag, hè? Ja, op een nacht eigenlijk. Ja, op een nacht. Ja, op een nacht. Groeit dat bij. Dus elke dag moest hij die een afzagen. Dus dat was die zijn ochtendritueel. Terwijl zijn tanden zo... Iedereen, al zijn buren dachten van, wat voor een scratcher is dat? Dat is ongelooflijk, hoe dat je kan scratchen. Maar zijn een hol zat dus al vol... horens. Horens. En? Want hij haalde die andere er ook niet uit. En wat was het effect natuurlijk? Die liep kei raar. Ah ja, met zo'n horen in een hol, dan loopt dat raar. Hè? En daarom durfde hij nooit een plein oversteken. Want dan dacht iedereen, gaat zien dat ik kei raar stap. Dus die had eigenlijk pleinvrees. Huh? Ja. En de reden dat hem die eenhoorn ook afdeed, was dat mensen verwachten van een eenhoorn dat hem toch minstens een plein overgrakt. Want dat is een winding in het verhaal die ik niet ken, maar een mythisch dier. Dat is een mythisch dier en er wordt echt wel verwacht van een eenhoorn dat daar een heldendier is. Nu, deze eenhoorn wou helemaal geen een held zijn. Ah, nee, dat was ook een van deze tijd. Hè. Dat was ook zeer egoïstisch. Egoïstisch een eenhoorn. Helemaal, alleen maar met zichzelf bezig. Constant op Facebook. Hey, like. Kijk, klik, selfie. Hier ben ik met eenhoorn. En toch wou hem er iets aan doen. Ja, want tuurlijk. Hij woonde in een stad vol pleinen. Welke is Antwerpen? Moskou. En zijn doel was om minstens één keer het Rode Plein over te geraken. Ja, maar dat was hem tot toen. Heden niet gelukt. Niet gelukt. Hij had al hoeveel keer? 231 keer geprobeerd. En vandaag was het de 232e keer. En hij zei... Deze keer gaat het lukken. Ja. Wat had hij beslist? Om die morgen niet zijn horen af te slijpen. Dat was de eerste beslissing. Hij dacht, ik ben een eenhoorn, ik ga ervoor uitkomen. Ja. Het heeft geen zin om in de kast te blijven zitten. Ja. En eenhoorns in een hol te blijven steken. Je voelt hier al een klein vleugje van wat het moraal gaat zijn straks. Zou kunnen zijn. Wees jezelf. Hè? Dus de eenhoorn stond op de rand van het Rode Plein. Hij had ook een speciaal pak aangedaan. Hè? Ja. Een onesie. Met strepen. Ja. Nu leek hem op een zebra met een hoorn. Ja. Iedereen dacht, die zebra is tegen een ijsje gelopen. Dat is waar, hè? Dat is waar. Ja, je moet niet kreunen. Dat concept is sowieso raar. Oh. Dus, oké. Ja. Dus hij had een hoorn in zijn zebrapakje, onesie. Onesie. Zit er langs zijn buik, goed verstopt, niemand kon dat zien. En hij stak klaar op het Rode Plein, op de hoek van het Rode Plein, om schuin over te steken richting het Kremlin. Hij verzamelt zijn moed. Doe nog één typische paarden. En? Hij begint. Stap 1. Wat voelt hem? Stap 2. Nee, wat voelt hem? Hij begint te twijfelen. Zijn spieren trillen. Ja. Hij begint te zweten. Ja. Stap 3. Angst in zijn ogen. Ja. En ineens komt er een Hollandse toerist naast hem. Echt. En die zegt gewoon... Sta je daar gewoon een plein over, jongen? Doe eens normaal, maat. En je galopeert dat plein over. Hoppakee. Hoppakee. En in 10 seconden was hem dat plein over. Ja. Hij wist niet dat dat zo rap kon.
Hij had nog nooit zo rap gelopen. Nee, maar nu kwam een raar kantje boven. Want hij draaide zich om naar die Hollander die ernaast had gelopen. Want dat doen Hollanders. Op vakantie. Oh ja, die, toch die lopen daarnaast in de hoop iets te krijgen. Ja. En je zou denken... Ja, wat zou je denken? Dat die eenhoorn naar die Hollander kijkt, diep in zijn ogen, en zegt... Jij hebt mijn leven veranderd, maar dat is niet wat hem doet. Hij geeft gewoon een kopstoot en hij spiest met zijn hoorn los door het hart van die Hollander. En hij blijft gewoon aan. Dat bloed spat er overal uit. Voor de eerste keer in het leven is het echt het rode plein. Pwaaf, overal bloed. Overal stukken Hollander. De Hollander zei nog met zijn laatste woorden... Nou, moe. En dat was het. Er kwam zelfs niks zinnigs uit. Jawel. Hij herpakte zich zo. Hè, zoals in de film. Zo, en dan toch nog een zin. En die zin was... Heel spiritueel, heel diepzinnig ook. Ook al ben ik vandaag in Rusland doodgegaan... Bezig met doodgaan? Of bezig met doodgaan, ja. Want ik ga niet meer gered worden. Nee, toch... Wie wil er nu een Hollander redden? Nee, dat is toch... Okay. Toch heb ik het gevoel dat ik... Ja. Ja, dat was het. Hard. Maar hoe is het verder gegaan met een eenhoorn? Want waarom heeft die eenhoorn dat gedaan, natuurlijk? De eenhoorn heeft dat gedaan omdat hem eigenlijk van Hollanders geen goede raad wou krijgen. En de tweede reden? Als je met een keigroot probleem zit, al jarenlang, ja. En je moet van een Hollander horen, van, hey, gast, loop naar gewoon duin, het is opgelost, dat is geen leuk gevoel. Nee. En het was eigenlijk de echte reden... Hij wou dat geheim houden, natuurlijk. Hij wou natuurlijk tegen iedereen kunnen zeggen, ik heb dat zelf gedaan. Ik heb zelf mijn wanzie aangetrokken. Ik heb mijn horen laten groeien. En gelukkig was er een Hollander. Dat is een ander verhaal. Dat is een veel minder leuk sprookje. Ja, ja. Dus sinds die dag had hij geen pleinvrees niet meer. Nee. En de moraal van dit verhaal, het is al gezegd. Wees jezelf. Als je een probleem hebt, luister niet naar Hollanders. En als toch een Hollander je goede raad wil geven, maak hem kapot. Slaap wel. Slaap lekker.